Ik denk dat als het zo doorgaat, dat het bestaan van chocolateries steeds moeilijker wordt. De prijzen van chocolade blowen de komende man omheen gaan toch minder rispingen en ziekten bij cacaobiem in de productieland. Chocolatier Gideon Sandman van Le Bonbon in Gietsterk vertelt dat de prijzen in augustus al met 30% verhegen binnen. Hoewel ze beziekje om maatregels te nemen, is er net volle wat ze dwang kennen, stien de stijgende prijzen. Je probeert natuurlijk allerlei dingen te bedenken waardoor je dus zeg maar zuiniger kan worden. Maar je kan eigenlijk niet beknibbelen op de chocola zelf. Als je om je heen kijkt, al die bonbons, die hebben hun chocola nodig. Daar moet dat overheen. Je kan niet zeggen, want ik doe de helft van de chocolade eroverheen. Dat werkt niet. Dus je moet wat andere bonnen gaan in. Dus maar bezuinigen op het gas of op de elektra, zulke dingen. Klanten binnen op de hichte van de prijsstijgings. Maar dat zwaar het net van minder klanten. De mensen hier allemaal hebben heel veel begrip voor ons. Die willen ook wel blijven kopen. Maar ja, op een gegeven moment houdt het ook een keer op natuurlijk. Ja, alleen je weet gewoon dat chocola is altijd aan de prijs gekant. Maar je merkt wel dat het op bepaalde plekken wel duurder wordt. Als de chocolade toch echt duurder wordt, dat dus ik zei is, zoen je dan nog steeds wel chocolade keepje? Misschien niet in dezelfde hoeveelheid, maar ik zou nog wel steeds chocola blijven kopen, ja. Blijft lekker. Ja, zeker lekker, ja. Gideon weet liek wel eens net hoe er met de situatie omgaan moet en wat de toekomst van zijn chocolaterie brengen zal. Ja, wat kan ik doen? Ik kan eigenlijk niet stoppen en ik wil ook niet stoppen. Maar ja, wat zijn de mogelijkheden nog? Dat is heel moeilijk om te kijken. Ik zelf eigenlijk ook niet weten wat ik nog kan doen. Ja, het enige wat we kunnen doen is de prijs weer verhogen. Maar ja, dat heeft ook een grens.